Tom, wat is eigenlijk? Als jij, dit is kort, letterlijk kort. Werd ik gebeld door mijn schoon. Het is een staatsbezoek. De belangen van de kolonisator. Cultuur Open Mic. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar 858-8943. Tot dan. En kijkers, en van harte goede dag. En ik ben vandaag aan de Koppenhamerstraat. En vandaag is de eerste dag van de Wandelmaarsavond, 4-daagse 2025. Vandaag, 23 april, stuurtijd, is het nu rond richting 5:30 op. En ik heb vernomen dat de mensen daar net zijn vertrokken, want het regende ook de hele dag al. Maar nu momenteel aan de Koppenhamerstraat. We zien dus overal een drukte. Politieagenten voor veiligheid, ambulances. En we zijn benieuwd om te weten, als er nieuwe groepen zijn, hoeveel groepen er zijn, wat de motto dit jaar is. En kijkers, het is avond 4-daagse, de eerste dag. En ik breng u dan de volgende beelden toe. En ook de kijkers in binnen- en buitenland wil ik zeggen, geniet ze en veel plezier met de beelden. En kijkers, hier hebben wij de individuele lopers die al hier aan de Koppenhamerstraat zijn en we zijn wachtende op de andere groepen. Erop zetten. Je billen mooi. Kenapa? Dia kuat. Dia macam apa nama tu dah? Dia mana master tahu? Konstant dah. Kijkers, we hebben hier ook de verschillende politieke partijen die meedoen aan zo'n wandelmars, avond 4-daagse. Want waarom? De verkiezingen komen dus 2025 in mei. Dus alla demand dit op straat idee om ook het gezellig te maken en ook hun propaganda tegelijkertijd te doen. Het is nu inmiddels 6:30. Nog wachtende, maar kijkers, hij komt. Hier nog een groep van individuele lopers. Je ziet het wordt dus drukker en drukker. Ook met heel veel beveiliging. De politie zijn op elke hoek te zien. En zij garanderen dus vandaag voor veiligheid. Yes, en kijkers, voor de eerste dag wordt het een groot feest hier in Suriname. Avond 4-daagse. We zien de drukte, die wordt dus meer en meer. Er zijn ook mensen die heel wat mooie lampjes verkopen voor de kinderen, voor de kids. Er zijn ook jongeren die dus meedoen met zo'n avond 4-daagse. Voor de eerste dag heel druk. Maar, ik weet van Mary nog steeds, de groepen zijn nog niet voorbij. Maar we zijn ook wachtende, dus je ziet de volgende beelden. Weet je hoeveel volk die gevallen hadden? Kon kijken wat hij gedaan heeft. Die niet door een wagen, want daar gaat het En kijkers, dat was de eerste groep. Dus zoals ik je daar net aangaf, heb je hier dus de politieke partijen die vandaag zullen lopen. We zien als eerst NDP, we hebben daar net ook NPS gezien. En dat waren een paar dus individuele lopers. Hier hebben we NDP. Laten we kijken wat NDP zal doen. Ook één ding. Heel veel leuke kleding, cultuur, muziek. Alles is er te vinden.
Dit is de groep Poëzie Origineel. We zien ook heel veel jongeren meedoen. Strong People, groep nummer 4. Met mooi Kawina muziek. Libi Trobi Crioro. Heel prachtig, hè? Kijk eens nog even de sfeerbeelden. Zoals ik u daarnet aangaf, wordt hij drukker en drukker. De mensen zijn heel nieuwsgierig en heel enthousiast om te weten wat er allemaal hier is te zien. Voor de eerste dag, avond, vierdaagse. Hier hebben wij team Biker Politie. De Biker Politie meets recruit en mobiele eenheid en de Quick Response Team, de QRT. Denk groen, leef groen. Hier hebben we de QRT's en de mannen zijn dus zwaar gewapend. Zijn zwaar gewapende jongens? Ja toch? En jullie zijn van de? QRT. Ja man. Les op. Deze groep waren de junioren en dan heb je ook de senioren die zullen lopen. In de houding!
Over! Win! Hard, hit the pass! Hard! And links, flanken! Denkgroen, leefgroen. Ook SWM vandaag bij deze wandelloop. Vandaag is een 10 kilometer wandelloop en deze mevrouw loopt dus kilometers ver al met de baskita op haar hoofd. Heel mooi. Dit is de strong black kings and queens. Ook de politieke partij ABOP is van de partij, ja, wandelloop. Dus dan kunnen we dus alle partijen verwachten vandaag. En hier hebben wij de groep Kifoko, sociaal-culturele vereniging. Kifoko. Hi mama. Hi mama. Hi mama. Hi mama. Hi mama. En hier de partij Opsu. Zoals elke jaar hebben wij ook tuberoos vandaag hier. En ze komen ook elk jaar verrassen
met hun mooie klederdracht. En hier hebben wij groep nummer 50. Heel veel kleuren, heel veel mooie klederdracht te zien en ook leuk muziek. En kijkers, dat was de 60ste, of het is nog steeds de 60ste AVD. Er zijn nog meer groepen on the way. Nog eventjes wachten, we hebben al heel veel groepen gezien. Mooie kleding, mooie muziek. En hier hebben wij de groep Zangrafu. Hier hebben wij de groep Kring Consensie.
En hier komt de politieke partij en ook nummer 51, BEP. En het motto van BEP is A Model Musu Genki. En ook hebben wij hier dus lopers in hun culturele kleding. We kunnen zien hier dus. Hier hebben we dus Javanen in hun Javaanse kleding. Zoals ik daarnet aangaf. En ook hebben wij dus gezien staan in een sari. En ook heel veel kotos. En we hebben hier nog een groep van ABOP. Ik denk dat het de tweede of de derde groep is. Dus dat ook als je een wandelmars die spang. Hier hebben wij Milamofu.
aerosol. Mas kay borso. Ik durf, wij durven. Groep nummer 21. Hier hebben wij Jong Becco Crioro. En hier hebben wij ook de lekkerste bier van Suriname, Parbo bier uit de Parbo Crew aanwezig.
En dit is een mooie opening voor de eerste dag van de avondvierdaagse en ook de 60ste viering van de avondvierdaagse. En hier hebben wij de groep Fiamba. Hier hebben wij de groep Delicious. En dit is de Legacy Brass Band. En hier komt dus een heel bekende groep, de Nationale Democratische Partij, de NDP. En ze hebben het NDP of Genki a systeem. En we zien ook mensen in saris gekleed. Waar we een Hindustan zouden verwachten, zien wij dus een andere bevolkingsgroep. En dat wil zeggen dat we saamhorigheid nog steeds hebben in ons land. En dat discriminatie niet bestaat. Niet bij de AVD en ook niet moet bestaan in ons land, Suriname. Een tweede groep van de NDP.
Hier hebben wij de derde groep. En zo ik neem op. Wij maken het maar. Wij willen het maar. Je moet altijd sterk zijn. Hier hebben wij meneer Ebbo Jones. Hoe gaat het met u? Goed hè? Van Wandelmars. Hey Waka, hij zat dat wandelmaat naar gezelligheid. Juist. Hij zat dat hier naar NDB, naar India. We prita ulo, we bossa sadi. 100%. Oké, ik had systeem. 100. 1000 miljoen procent. En hier komt ook een vierde groep achter, ook van de NDP. Ze behoren ook een grote groep. Nu zijn de straten voor nu eventjes paars. Want ik denk dat er nog meer groepen komen. Ik zie daar achterop ook een paar groepen daar. Ook van de NDP. Kijkers, u ziet het, de paarse familie is heel erg groot. Er zijn een aantal groepen. En ik zie ook nog een paar komen. Het is behoorlijk groot. Kijkers, helpen jullie me meetellen? Is dit de 5e of de 6e groep?
En de NDP, de groepen blijven komen en het is ook behoorlijk groot. Er zijn nog een aantal groepen achterop, achter deze groep van een NDP. Dus de avondvierdaagse, de eerste dag is nog lang niet om. Kijkers, dit is de laatste groep, ook van de NDP. En kijkers, dat was het voor de eerste dag van de avondvierdaagse, de AVD Wandelmars. En morgen is donderdag 24 april, 25, 26. 23, 24. En kijkers, dat was de avondvierdaagse, het was de laatste groep. En ja, de AVD voor de eerste dag is heel bijzonder geweest, heel druk. En heel veel mooie groepen hebben we kunnen beleven, kunnen zien met mooie klederdracht en mooie muziek. Dus kijkers, vandaag 23 april was is de eerste dag geweest. En dan kunt u ook morgen 24 april, 25 april, 26 en 27 meemaken hoe deze wandelmars zal verlopen. Kijkers, Christian Lakpat van Cultuur TV vandaag bij de AVD. En ik wens u een fijne dag verder.
Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat toe onheilig staan. Toen pijnig man, maar de man niet veilig staan. Die vriend die route door Maka. 11 mei moederdag die alla mama in Amsterdam. De Beko Theater, Nes 75. Met het prachtig stuk Kuku Magda Nanga Kondere Aisa. Magda, no be arkirebos como sabe kisi. Fu en Kondere Aisa. Uko lukuleri dansi prisiri. No afronto yu kulturu. Nanga di vriend route familie. Die vriend die route familie. Bas Berg en vriend Nanga Warimbo Crioro. In loop 3 uur Bakadina. Surinaamse keuken aanwezig. You sabi van Atoridis Egomorofara. Buy je kaarten online voor maar €23. Of Eventic Shop /SFAYBWZN. Telefoon 020 3300 670. En aan de kassa-tickets verkrijgbaar Kuku Magda Nanga Kondre Aisa. Bahayu Karta no! Mama hoor baka Juno. Kinte Promotion organiseert Kitty Kotti Boatface. Zondag 29 juni 2025. Vaar en swing mee. Opstaptijd 3:30 's middags. Afvaart 4 uur. Terug 9 uur 's avonds. Toegangsprijs €50. Aan boord €55. Line-up Sabaku, Corona Band en DJ Roy C. Voorverkoop van kaarten, Ricardo's Eethuis en Nieuw Draver. Surinaamse keuken aanwezig. Let op, eigen drank aan boord is niet toegestaan. Hey, met jou wil ik niet dansen. Zondag 29 juni, Kitty Kotti Boatface. Opstapplaats, de Ruiterkade 414 achter het Centraal Station. Dresscode in de kleuren van de Surinaamse vlag. Voor info bel 06 311 647 03 /06 870 98312. Attenzo! Vaderland.